Daar moeten we het ook nog over hebben. Die werd deze week opnieuw besproken in die Eerste Kamer van Petra. Er komt een landelijke club die de regionale omroepen gaat aansturen. Maar Omroep Friesland wil en krijgt waarschijnlijk een uitzonderingspositie. Want ja, die hebben natuurlijk een eigen taal. Nou, toen riep de provincie Limburg meteen, wij ook. Dus wij willen ook een uitzonderingspositie. Maar de Eerste Kamer zei toch min of meer nee. Want waar Friesland haar nieuwsuitzendingen zo begint... Dit is het Frieskenijs van Transitie in maart. Het vastspel bij vogelwachters oer IJsziekje. Ja, doen wij het bij L1 op deze manier. Goedenavond. Een nieuwe werkwijze voor de Limburgse consultatiebureaus. Ja, geen Limburgs, maar wel Nederlands. Dus geen uitzonderingspositie, geen extra geld, geen onafhankelijkheid voor L1. Moeten we dat niet veranderen? Vroegen we onze luisteraars en kijkers op Facebook met dit als resultaat. Maar liefst 700 van de reageerders op Facebook die zeiden nee, dat moet in het Nederlands blijven, dat is prima. En het Limburgs ongeveer net iets meer of... Oh nee, wacht, veel meer. 8000 van de reacties zeiden nee, veranderen, aanpassen. Echt? Meer dan 92% zei, doe het voortaan in het Limburgs. Terwijl onze hoofdredacteur dit zei. Als we 200.000 euro extra krijgen om dan te zeggen, dan moet alles maar in het Limburgs bij L1. Ja, dat vind ik wel een beetje ordinaire aanpak. Ja, dat ordinair gaat overigens niet over het Limburgs, maar over het feit dat als je wat meer geld krijgt van de minister, dat je dan je hele beleid omgooit. Maar zouden we ons hele beleid niet moeten omgooien als je luistert naar die 8000 kijkers en luisteraars? Ja, als je daar naar kijkt natuurlijk wel. Maar waar moet je anders naar kijken? Maar weet je wat de moeilijkheid is met het Limburgs? Welk Limburgs moeten we gaan praten? Ik bedoel, ik heb het voorrecht dat ik ben geboren in de Oostelijke Mijnstreek, opgegroeid in Midden-Limburg en ik woon nu in de Westelijke Mijnstreek. Ik kan heel veel dialecten verstaan. Dus voor mij is het niet zo moeilijk, maar voor diegene die uit de Peelstreek komt, en stel dat het in het Vaals gaat gebeuren, dat is natuurlijk hartstikke moeilijk. En van al die mensen die niet uit Limburg komen, want we hebben die mooie slogan van Zuid-Limburg, je zult er maar moeten wonen, of je zult er maar gaan wonen. Dan hebben we allemaal mensen hier natuurlijk die kunnen dat niet verstaan. We hadden deze week bij dat gesprek over de mediawet ook een taalkundige aan tafel, Gaston Dorre, die zei van ja, van de andere kant, de meeste mensen in Limburg kunnen elkaar verstaan, de dialecten. Sittard en Venlo 70 kilometer en ze verstaan elkaar. En in Friesland heb je ook een gebiedje waar ze geen Fries praten. En daar doen ze daar ook niet moeilijk over. Ja, maar gebruik het extra geld voor de ondertiteling dan. Ja. Je kan toch ook bepaalde programma's wel in het Limburgs en andere niet? Jij wel ook al. Ja, dat is nu het beleid. Dat je speciale programma's vasteloven en dialectgerelateerde programma's in het dialect doet. Maar de nieuwsuitzendingen en dit soort programma's... Maar er is wel iets geks, hè? Want ik heb bijvoorbeeld... ik kom vaak in Limburg ook voor allerlei zakelijke dingen. En toevallig had ik gisteren iemand van de provincie aan de lijn voor die omgevingswet waar ik alsmaar mee bezig ben. En ik zei, maar we kan het toch altijd plat? Ja, maar dit vind ik toch makkelijker om het in het Nederlands te doen, omdat het over zakelijke dingen gaat. En ik denk dat je daar wel een probleem gaat krijgen. Ik ben niet Limburgs sprekend, dialect sprekend opgegroeid. En ik heb toen ik mijn eerste baantje achter de kassa in de supermarkt had, toen ben ik Limburgs gaan spreken. Maar ik spreek Limburgs met wie ik spreek, daar pas ik me op aan. En als ik iets wil zeggen wat er toe doet, of als ik een punt wil maken, dan doe ik dat liefst in het Nederlands. Want in maar dialect... we horen toch wel dat je uit Limburg komt. Ja, maar ja, precies. Dus kunnen we het dan niet meer het accent aandikken of zo, geldt dat niet? Ja, want het bezwaar dat we het niet verstaan, dat is een bezwaar. Is er nog een ander bezwaar dat je dan, om het in het dialect te doen? Komt het misschien minder serieus over? Of dat vind ik niet. Nou, dat weet ik ook niet. Ik bedoel, dat ligt er, ja, volgens mij valt dat wel mee, denk ik. Want je kunt net zo goed in Limburgs praten over serieuze onderwerpen als dat je dan in Nederlands doet. Nou, ik denk dat we serieuzer zouden overkomen. Misschien zelfs wel als we Limburgs zouden praten. Ik vind eigenlijk het omgekeerde. Er moet gewoon meer Limburgs op nationale televisie. Ja, maar daar gaat het niet over. We toch een ondertitel. Ruben, jij spreekt geen dialect. Zou jij nog kijken naar L1? Niet dat je nu elke dag kijkt, maar zou je nog kijken als wij in het dialect alle Dan ging ik kijken, ja. Nee, dan kan je niet meer in de panel zitten. Gewoon. Wacht even. Tuurlijk, wel even steekt wat plat. Ik versta het en ik kan het ook spreken. Ik ga het alleen niet doen, want dan val ik heel snel door de mand, omdat ik het van thuis uit niet heb meegekregen. Maar ik denk dat je wel heel veel kijkers misschien kwijtraakt. Want we zitten hier niet natuurlijk alleen maar met Limburgers in Limburg. Er zijn ook heel veel, laat ik maar even zeggen, expats die ook een avondje naar die Limburgse televisie kijken. Die willen weten, die ook de Limburgse kranten lezen, omdat ze willen weten wat er hier gebeurt. En als die Limburgse krant, ik lees soms ook de Leeuwarden Courant, omdat ik daarvoor teken. En dan zie ik een artikel en de helft gaat in het Fries. Dat snap ik niet en dan ben ik weg. En die Limburgers die hier wonen, die nieuwe Limburgers zal ik ze dan maar noemen, die
een zender zouden zien waar alleen nog maar Limburgs gesproken wordt, die haken denk ik af. Denk je dat ze van de andere kant niet ook kiekers zo strekken, dat ze zich kind onderscheiden van al die andere zenders door het in het Limburgs te doen? Gaan we nu platkallen? Oh, ja. Ja, maakt me gewoon niet uit. Ik denk dat het inderdaad twee kennen opgeeft. Ik denk dat ze wel moest kiezen welke programma's ze in het Limburgs thuis of wat niet. Ik vind zo'n discussieprogramma kind gewoon in het plat. Dan kunnen we ons toch het beter uitdrukken en gaat sneller. Ja, maar ik dus niet. Voor mij is Limburgs mijn eerste taal. Dus Nederlands is toch al mijn tweede taal. En dan moest toch wel een schakel maken. Dat is Maar ik ben eigenlijk gewoon tweetalig opgegroeid. Oké, ik ben Ik praat tegen mijn man Nederlands en mijn man praat tegen mij dialect, omdat hij makkelijker dialect praat en ik Nederlands. En dat valt ons niet meer op, mijn maar andere dochter mensen kan wel. met Waarom haar niet? vrienden ook Nederlands tegen mij, terwijl ze allebei platkallen tegen mij. Zou het dan wat zijn om Heel daar raar. niks over af te spreken? Ja, Gewoon, ik vind het natuurlijk. prima. Laatst zat er, wie was het? Jacques Vriend? Nee, wacht even. Wie zat er? Er zat iemand aan tafel daar. Daar op Beppie Kraft. Nee, er zat iemand. Ik weet niet meer. Er zat iemand. En die begon van nature ineens in het Limburgs. En ik zat te kijken en ik kon het gewoon allemaal volgen. En het was ook helemaal niet zoals zij net ook omschakelde. Dan moet je gewoon helemaal niet zo moeilijk om te doen. Nee. In het nieuws doet het in het Nederlands. Want daar kijken, zoals ik al zeg, ook mensen naar die gewoon het nieuws willen zien. En niet als een soort dialectdingetje daar. Tot slot, die de identiteit cijfers. uit willen halen. Het waren niet zomaar cijfers. Er waren 10.000 mensen gereageerd. En een overweldigende meerderheid zegt, doe het in het dialect. Dan moet je daar naar luisteren als omroep. Nou, ik heb Limburgs weer herontdekt. Ik heb 10 jaar wilde ik geen Limburgs spreken. En toen dacht ik van het is wel raar. In de Arabische wereld ben ik er trots op dat ik Arabisch kan. Dan kom ik in Roermond, ga ik Nederlands praten. Het is ook gek. Dus nu voelt het ook wel weer als iets van mijn cultuur, mijn achtergrond, mijn identiteit. En ik had ook echt wel iets van trots toen Suus het lied van mijn leven zong in Groningen. Ja, maar moeten we naar die cijfers luisteren? Nou, en daarom denk ik dat er iets van heropleving is van waardering voor het Limburgs dialect. Dus ik zou je maar wel alsof ze aanraden geen om Limburger als ze niet Limburgs Nee, kan, maar of het zo. Limburgs dialect, hè? Gewoon als Maar cultuur. Jij zou de omroep aanraden, want jij zat erbij bij de behandeling van die mediawet. Je zat mee te luisteren. Ik vind het een heel erg bijzondere... ik vind het heel bijzonder dat er in deze provincie een taal wordt gesproken die anders is dan in Nederland. Dat zou ik koesteren en daar zou ik als omroep ook echt aandacht aan besteden. En niet alleen maar met carnaval, maar ook poëzie, literatuur en noem maar op. En ik ben het met jou eens, doe dan nieuws in het Prachtige Nederlands. Limburgse muziek. Ook Ted en Beuk. We kennen allemaal het gevoel dat het jammer is als je een goed boek